Brazilië. Direct na rust deelde hij die tik uit. Kom op, kom op. Nog even niet de scherpte. Was er even Score. concentratie. Blessure bij Reiziger. Score. Kom op. Een Ah, hele ja. rare blessure Ja. lijkt het. Ah, nee. Na dit duel met Rivaldo. Lijkt wel alsof hij zijn arm uit de kont heeft. Ik heb een delen gekocht. Nu heb ik er nergens meer voor nodig. Nederlanders met een mannetje minder. Een vervelend moment in de wedstrijd. Ja. Kom op, kom op. Korte. Uh-huh. Reiziger geeft aan dat hij terug wil in het veld. Kom op, ja. En hij is terug. Liefje, ik krijg de doos niet open. Corner Jong. Kluivert.